scholen zijn weer begonnen. Dat was voor velen spannend, ook of er genoeg leraren waren. En verder was de koning in Vlissingen en er gebeurde meer deze week in Zeeland. Het nieuwe schooljaar is maandag van start gegaan. Dat is natuurlijk altijd een spannend moment. Maar voor één Zeeuwse school was het nog net iets specialer. ICRA in Vlissingen. De eerste islamitische basisschool van Zeeland. Ik heb heel veel zin om het jaar te beginnen. U staat te trappelen, zou je kunnen zeggen. Ja, dat is eigenlijk precies wat ik wil zeggen. Ja, echt. Ja, het hele team heeft er echt ongelooflijk veel zin in. En het voelt allemaal zo goed dat we allemaal vol vertrouwen aan het bouwen zijn. Ik ga vol met positiviteit voor de klas staan. Ik ga mijn leerlingen met volle liefde onderwijzen. Ik heb er heel veel zin in, inderdaad, ja. Esma Kantar geeft zelf les in groep 2 en voor haar is deze school echt een uitkomst. En dat heeft alles te maken met haar zoontje die 1 deur verder zit. Ik had de kans om samen met mijn kind op dezelfde school les te geven. En die kans heb ik gegrepen. Ja, ik vind het zelf persoonlijk heel fijn om naar dezelfde school te gaan als mijn kind. Dat er veel ophef was over de komst van de school en zelfs ook verzet ertegen, daar laten ze zich in ieder geval niet door tegenhouden. Ik denk dat het aan ons, niet alleen aan mij, maar aan het hele team, de uitdaging is om te laten zien hoe goed wij bezig zijn. Wij staan voor kwalitatief goed onderwijs. En ik ben ervan overtuigd dat wij dat kunnen laten zien. Dus ik zou iedereen willen zeggen, ben je negatief? Kom langs en kom kijken. De school begint nu met zo'n 50 leerlingen, verspreid over de groepen 1, 2 en 3. Maar de directeur voorspelt nu al dat het aantal leerlingen de komende jaren nog flink zal groeien. Volgend jaar hoopt ze ook de groepen 4 en 5 aan te kunnen bieden. Maandag bleek ook dat in Hengsdijk, basisschool Het Vogelnest, dicht moet. Bij de start van het schooljaar bleek het aantal kinderen lager dan verwacht, 14. Dat is ver onder de landelijke norm van 23. En daarom is alsnog besloten de school te sluiten. In de zomervakantie bleken namelijk nog ouders overgestapt te zijn naar andere scholen. Zeeland moet net als alle andere provincies echt minder geld vragen voor de stikstofplannen. Dat heeft demissionair minister Van der Wal gezegd. Zeeland vraagt 1,7 miljard aan het Rijk. Alle provincies samen 58 miljard. Volgens Van der Wal is dat onrealistisch en komt er hooguit 24 miljard in het stikstoffonds, minder dan de helft dus. Een dag erna kwam vanuit de provincie Zeeland de reactie dat het Zeeuwse bedrag echt wel realistisch is. Meer aandacht voor cultureel erfgoed. Dat is het doel van het nieuwe provinciebestuur. Rijksmonumenten profiteren daarvan. En daar is onder andere molenaar Adrie Bal van de molen in Nieuwerkerk heel blij mee. Hij is in 1844 gebouwd en dat hoort bij een dorp. En over 100 jaar moet die molen er nog staan. En er is gewoon geld voor nodig om dat in stand te houden. En dat kan dankzij die subsidie? En mede door die subsidie kan dat, ja. 6 Zeeuwse rijksmonumenten krijgen in totaal 1,7 miljoen euro van de provincie. En met de komst van een nieuw rechtscollege is de portefeuille cultuur gesplitst in cultuur en cultureel erfgoed. En daardoor is er meer nadruk komen te liggen op dit soort objecten. Naast de molen hier in Nieuwerkerk krijgen ook deze molens in Zierikzee en Zonnemerre subsidie. Maar daar blijft het niet bij. Het Van Dam-orgel van de hervormde gemeente in Tholen. Eveneens een monument. Ook dat krijgt geld voor restauratie. Net als boerderij De Plantage op het eiland. De bedoeling is dat deze weer bewoonbaar wordt gemaakt. En dan is er nog dit pand in Middelburg. Het voormalige Sint-Sebastiaansdoelen is het 6e en laatste rijksmonument dat subsidie krijgt. Het gebouw bestaat al sinds de 16e eeuw en verkeert bouwkundig in zeer slechte staat. In totaal hebben 18 projecten zich aangemeld voor de subsidie. En deze 6 zijn dus uitgekozen. Terug bij molenaar Adrie Bal, die laat zien waar de subsidie voor gebruikt gaat worden. Nou, dan komen we hier in de kap van de molen. Waar dus de bovenas en het bovenwiel zitten. Dit is gewoon, kijk, met mijn hand kan ik gewoon hout weghalen. Maar dat is niet het enige wat er aan de molen in Nieuwerkerk moet gebeuren. Kijk maar wat je hier ziet. Ja, kijk, dat is helemaal verrot. Hier is al eens iemand doorheen gezakt. Die wil erin klimmen en dat knapt er gewoon af. En die kluft er helemaal door. Dit vangbord is ook heel slecht geworden. Ik heb die windborden
met schroeven vast moeten zetten. Want anders heb je kans dat ze eruit uitvliegen met het draaien. Dat zou nog gevaarlijk kunnen worden. En dit is dan gewoon de stalen roede die er al iets van 47 jaar in zit. En daar heb ik eigenlijk de meeste zorgen om. Dat toch door oxidatie, door roest, heel dun geworden is plaatselijk. Dus het zal een nieuwe roede worden. En dan het hekwerk, hè. Dat is ook vrij slecht geworden allemaal. De subsidie van de provincie is slechts een deel van het renovatiebudget dat de Rijksmonumenten krijgen. Het andere kleinere deel komt van het Rijk. Hier hebben ze mazzel. De projecten die het niet zijn geworden, die zullen moeten wachten tot volgend jaar. Dan kunnen ze opnieuw een aanvraag indienen, hopen dat ze op tijd zijn en dat ze aan alle eisen voldoen. Attractiepark Neeltje Jans, de crisisnoodopvang in Zierikzee en de gemeente Schouwen-Duiveland hebben de handen ineengeslagen. Samen willen ze het personeelstekort in de gemeente tegengaan. Dat doen ze met nieuw personeel, asielzoekers uit de noodopvang. Ja, we hebben 6 mensen die daar verblijven aan het werk kunnen krijgen. En dat is heel fijn voor die mensen zelf in de eerste plaats, want we zijn allemaal sociale wezens. En we hebben er niks aan als we de hele dag aan het niks doen zijn en in dit geval een schoolplein moeten hangen om te wachten tot de dag voorbij is. En het is tegelijkertijd ook heel mooi voor onze arbeidsmarkt, want we hebben daarmee kunnen voorzien in werk wat dringend nodig is. Een van de asielzoekers die aan de slag is gegaan bij Neeltje Jans is de 23-jarige Ibrahim uit Syrië. Ibrahim is blij dat hij een werkvergunning heeft gekregen en doet al van alles bij Neeltje Jans. Sometimes sandwich and burger and clean sometimes. Yeah. Do you like it working here? Vind je het leuk? Yeah, of course. Je ziet ze gewoon genieten. En elke keer als je ze dan ophaalt, staan ze helemaal enthousiast klaar om mee te gaan. En dat is heel leuk om te zien. Voor Ibrahim is het werken bij Neeltje Jans vooral goed voor zijn inburgering. Elke dag oefent hij met Nederlands en Engels. I speak Arabic, but now I'm learning for English and Netherlands little, yeah. And what can you say? In Nederland. Hoi, hoe gaat het? Goedemorgen. Ja, like this. Wat zijn de voor- en nadelen voor jullie om als organisatie deze mensen aan te nemen? Nou, het voordeel is natuurlijk dat we gelijk een stukje kunnen inlossen van het personeelsgebrek. En de nadelen natuurlijk zijn er altijd. Misschien is de taalbarrière, want dat is natuurlijk best een dingetje. Hè? Dat ze natuurlijk geen Nederlands spreken. Maar die wegen niet op tegen de voordelen, denk ik. Het kostte Neeltje Jans en de gemeente 1,5 week om een werkvergunning voor de 6 asielzoekers te krijgen. Normaal gesproken gaat dat niet zo makkelijk. Zo'n aanvraag duurt namelijk zo'n 8 weken. En deze aanvraag wordt dan gedaan bij het UWV, die op haar beurt de aanvraag dan weer doet bij het COA en de naturalisatiedienst IND. Het kan ook niet zomaar in elke branche. Men kijkt eerst van, is er ook echt wel een krapte in die branche op de arbeidsmarkt, waardoor het ook te verkopen is, zal ik maar zo zeggen, om mensen daar te werk te stellen. De asielaanvraag die loopt gewoon eigenlijk onafhankelijk daarop door. Dus het kan zijn dat men uiteindelijk toch afgewezen wordt, maar dan heeft men in ieder geval in de tussentijd zinvol werk gehad en een mooie dagbesteding. De gemeente probeert ook in andere branches werk te vinden voor asielzoekers. Zou u het aanraden, ook bijvoorbeeld aan andere gemeenten? We hebben laten zien hier op Schouwen-Duiveland samen met een werkgever, Neeltje Jans, dat het kan. Dus ik zou alle gemeenten aanraden met die mensen hebben die daar zitten en die zich ook, zo te zeggen, doodvervelen, om het ook vooral te proberen. Koning Willem-Alexander was woensdag in de haven van Vlissingen-Oost, samen met demissionair staatssecretaris Aukje de Vries, die over de douane gaat. Ze kwamen op werkbezoek omdat de haven de laatste tijd volop in het nieuws is vanwege drugsvangsten. Dit jaar alleen al is er voor ruim 700 miljoen euro aan drugs onderschept. Voor dit jaar staat de teller op 5500 kilo cocaïne die is gevonden in de haven van Vlissingen. Onderweg naar de Vlissingse haven werd nog eens 4000 kilo onderschept. En dat is ruim 2 keer zoveel als het hele vorige jaar. Als dat in geld wordt omgerekend, dan vertegenwoordigt die 9500 kilo ruim 700 miljoen euro. Daarnaast worden er steeds vaker uithalers opgepakt. Zij halen de drugs uit hun containers op het terrein. Inmiddels hebben de Zeeuwse havens een eigen zeehavenpolitie die 25 agenten telt. De politie heeft al laten weten dat dat verdubbeld moet worden om de problemen in de haven aan te kunnen pakken. Het bezoek van de koning was besloten. Oranje-fans konden geen glimp van hem opvangen.
Hij bleef echt alleen op het haventerrein en sprak daar met allerlei mensen. Ik denk dat ik het vooral ook interessant vond om te zien hoe wij hier als douane ook de activiteiten doen om de drugscriminaliteit te bestrijden. Maar ook samenwerking met andere partijen, bijvoorbeeld de ondernemers. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we daar het gesprek goed mee aangaan. Om te kijken hoe we de logistieke processen voor hun zo weinig mogelijk kunnen verstoren. Maar tegelijkertijd wel zoveel mogelijk van de drugs eruit halen. Hoe groot is het probleem op dit moment? Nou, ik denk dat het probleem groot is. We zien toch ook in alle media de gevolgen van wat de drugscriminaliteit voor gevolgen heeft in het land. We zien dat er in woonwijken gewoon granaten voor deuren worden neergelegd. Dat er drugslabs gevonden worden op het platteland. We zien dat er hele jonge uithalers vaak zijn die ingezet worden om de drugs uit de containers te halen. Ja, en als ze dan 1 keer in die greep van die criminelen zijn, komen ze er eigenlijk ook niet weer uit. Dus ik denk dat het ontwrichtend voor de maatschappij is en dat we daar echt fors op moeten inzetten om dat tegen te gaan. Kijken naar de Zeeuwse havens. Die hebben sinds juli een politieteam, een zeehavenpolitieteam. 25 man. De districtchef heeft al gelijk gezegd bij de introductie daarvan van eigenlijk heb ik meer mensen nodig. Heeft u een positieve boodschap wat dat betreft? Nou, ik denk dat iedereen wel meer mensen zou willen hebben. Ik denk dat we dan ook meer zouden kunnen doen nog dan dat we nu al doen. Maar ik denk dat het een goed begin is om te kijken hoe we in die samenwerking met de zeehavenpolitie, maar ook met het Openbaar Ministerie en met de bedrijven hier in Vlissingen, om te kijken hoe we dit gewoon goed kunnen gaan doen. Daar zetten we innovatieve methoden voor in om dat voor elkaar te krijgen, om die drugs ertussen uit te halen. Maar we hebben zeker ook heel veel informatieuitwisseling met de verschillende partijen nodig. En ik denk dat de zeehavenpolitie daar een belangrijke rol in vervult. Daar werken we natuurlijk in andere havens ook al mee samen. Maar ik denk dat het ook zeker belangrijk is om in een haven als Vlissingen daar ook fors op in te zetten. Is het geen utopie dat drugsmokkel uit de haven gaat verdwijnen? Nou ja, wij moeten er alles aan doen om die drugsmokkel te voorkomen. Want het heeft echt hele grote gevolgen in Nederland. Het ondermijnt ook de rechtsstaat. We hebben natuurlijk ook moorden gezien, maar we hebben ook vergismoorden gezien. En ik denk die grote gevolgen, daar moeten we echt alles op inzetten om tegen te gaan. Dat doen we door samenwerking. Samenwerking met België bijvoorbeeld ook. Maar ook we gaan ook richting het Midden- en Zuid-Amerika. Om daar te zorgen dat we ook zoveel mogelijk informatie krijgen. Zodat we het hier zo goed mogelijk tussenuit halen. En het liefst hebben we natuurlijk dat zij het er daar al tussenuit halen. Een buschauffeur is woensdag gewond geraakt nadat zijn lijnbus van de weg raakte. Dat gebeurde op de A58 tussen Leeuwerdorp en Arnhemuiden. De bus kwam in de berm terecht en ramde een groot verkeersbord. Na tientallen meters kwam hij pas tot stilstand. De voorruit van de bus raakte zwaar beschadigd. De chauffeur is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Of er ook passagiers in de bus zaten, is niet bekendgemaakt. In de oostbuis van de Westerschelde-tunnel is een grote scheur ontdekt. En ernstiger nog, halverwege de scheur blijkt de schade groter, daar is het beton gebroken. Maar de situatie is volgens de tunnelorganisatie veilig genoeg om de tunnel open te houden voor verkeer. Het gaat om een scheur van 30 meter lang in het plafond aan het einde van de oostbuis. De schade is al in februari in zijn volle omvang vastgesteld. De tunnelorganisatie komt er vandaag mee naar buiten. Hoe ernstig is de situatie? Nou, de situatie is stabiel en daarmee ook veilig. Er is een segment gebroken, maar dat zit ingeklemd in het totaal. Dat betekent dat die situatie abnormaal is. Dus het is ook niet voor niks dat wij daar vandaag over communiceren. Maar dat het ook een situatie is die we als veilig bestempelen. Het is veilig omdat het ingeklemd zit. Inderdaad. De scheur en de breuk zijn gevonden in dat gedeelte van de tunnel dat zich onder land bevindt. Wat de oorzaak is nog onduidelijk. Daar wordt nu onderzoek naar gedaan. Ondertussen wordt de scheur in de gaten gehouden. We hebben een meetapparatuur aangebracht waarbij we dus ook het gedrag van die scheur en die breuk kunnen volgen. Op dit moment is de situatie stabiel en is er geen aanleiding tot verdere zorg. Scheuren komen vaker voor, maar dat er ook een breuk is gevonden is schrikken. Beide tunnelbuizen zijn daarom extra geïnspecteerd. We hebben natuurlijk de rest van de buizen, zowel westbuis als oostbuis, hebben we ook met scans opnieuw helemaal bekeken en wij zijn daar geen onregelmatigheden tegengekomen. Maar als het op één plek kan ontstaan, kan het toch op andere plekken ook scheuren en breken? Nou, dat is nou net het onderzoek wat wij aan het doen zijn. We kijken heel goed naar waar komt dit nou vandaan, waar is het door ontstaan. En dat moet ook uiteindelijk de vraag beantwoorden, gaat dit nou over meer dan deze plek of alleen deze plek? Tot nu toe gaan wij ervan uit dat het alleen om deze plek gaat. Eind deze maand worden de resultaten van het onderzoek verwacht. En daarna wordt gekeken welke reparaties nodig zijn en wanneer dat ingepland gaat worden.
De provincie, eigenaar van de tunnel, zegt enorm geschrokken te zijn van de scheur en de breuk en wil dat de reparatie zo snel mogelijk begint. Maar ook de provincie benadrukt dat mensen gewoon veilig door de tunnel kunnen. Voetbalbond KNVB start een tuchtrechtelijk onderzoek naar mogelijk discriminerende uitingen die afgelopen weekend zouden hebben plaatsgevonden tijdens de wedstrijd tussen Hoek en Unitas uit Gorinchem. De wedstrijd werd tijdelijk gestaakt. De bond laat weten dat zowel tijdens als na afloop van de wedstrijd wanordelijkheden hebben plaatsgevonden. Na afloop wilden zowel de scheidsrechter als Unitas niet reageren. Hoek laat weten het onderzoek met vertrouwen af te wachten. Het piept en het kraakt in het onderwijs door een tekort aan leraren. Voor de vakantie kondigden scholen aan dat ze daardoor mogelijk lessen moesten gaan schrappen. Zover is het niet gekomen, alle lessen gaan voorlopig door, maar dat kost wel steeds meer moeite. Terwijl de lessen weer zijn begonnen bij het Lodewijk College in Terneuzen, moesten er wel nog wat vacatures worden ingevuld. Ik heb ook al meteen op de eerste maandag sollicitatiegesprekken kunnen plannen. En het ziet er naar uit dat we eigenlijk toch alle vacatures gaan kunnen invullen binnen nu en een paar weken. Dus het, is eigenlijk, het valt mee uiteindelijk voor het Lodewijk College. Maar het opvullen van vacatures en het maken van het rooster wordt wel ieder jaar moeilijker. Dat is nu inderdaad wel nieuw. Ook vorig jaar hadden we net aan het begin nog niet alle lessen ingevuld. Ja, en je moet daar een oplossing voor vinden. Dat komt deels door het lerarentekort, maar ook door veranderende tijden. Wat we wel zien is dat docenten vroeger misschien toch heel lang bij dezelfde school bleven. Misschien is dat ook wel breed trouwens hoor, in andere sectoren ook. Dat mensen veel meer van baan wisselen. En dat is ook iets waar wij denk ik mee moeten leren omgaan. Maar de puzzel om het rooster rond te krijgen is ook dit keer weer gelegd. En de lessen kunnen nu dus weer allemaal doorgaan. De lastigste vakken om docenten voor te vinden, dat verschilt. Bij het Lodewijk hadden ze moeite met Engels. Bij de CSW in Middelburg met Frans. Maar ook voor natuurkunde, aardrijkskunde en Duits valt het niet mee om docenten te vinden. Volgens de directeur van het Lodewijk komt dat ook door platforms zoals LinkedIn. Mensen worden door allerlei platformen ook benaderd of zien snellere vacatures misschien op andere plaatsen. En dat maakt het misschien makkelijker tegenwoordig om een nieuwe baan te vinden. Dat zou ook kunnen. Docenten worden bijna weggekaapt van de andere school, zou je bijna kunnen zeggen. Ja, nou ik denk dat dat in Zeeland nog wel meevalt. Maar je ziet in de landen wel dat bepaalde tekortvakken worden gewoon hogere loonschalen aangeboden. En dan maken we het elkaar wel heel erg moeilijk. Dus ik zou ervoor willen pleiten dat we dat niet te veel gaan doen. Want uiteindelijk vissen we allemaal uit dezelfde vijver. Dus ik hoop dat we die kant te veel opgaan. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.